Luiaard Odin is vanaf maandag te bewonderen in Zoopark Overloon. Bezoekers van het dierenpark moeten wel geduld hebben, want de tweevingerige luiaard laat zich maar moeilijk zien. Desondanks maakt Odin het goed in Overloon. Hij heeft nou heel eventjes achter de schermen gezeten, maar nou is hij vandaag voor de schermen gekomen inderdaad. En ja, hij doet het eigenlijk hartstikke goed. Hij moet er natuurlijk nog een beetje aan wennen. Het verblijf was net in elkaar helemaal gebouwd, zeg maar. En ja, nou zit hij er sinds vandaag in en is nog heel even wennen voor hem. Maar hij doet het eigenlijk hartstikke goed. Hij heeft vannacht lekker gegeten ook, dus doet hij heel goed, ja, zeker. Ja, we hebben hem net even gezien, hè. Hij ligt stil op een plek. Ja, het heet ook een luiaard, dus er zit natuurlijk niet veel beweging in. Nee, dat klopt. Nee, ze bewegen in principe niet zo heel erg veel. Meestal bewegen ze, ja, ze slapen in het wild ongeveer 10 uur in het wild. Maar ja, daar is hij natuurlijk ook heel erg fanatiek bezig met het eten zoeken. In het dierenpark zie je vaak dat hij wel ietsjes meer slaapt. Maar dat heeft ermee te maken dat wij natuurlijk het eten voor hem klaarmaken en neerzetten. En ja, hoeft er wat minder moeite voor te doen natuurlijk. Dus vandaar dat hij wat minder tijd daaraan besteedt en meer tijd dus besteedt aan inderdaad lekker luieren en ook het slapen. Dus ja. Ja, maar van dieren is het verder? Ja, leven ze alleen? Of? Ja, ze leven voornamelijk wel alleen en ze zoeken elkaar dan vaak ook al op met de voorplantingsperiode. Maar nou is het zo dat we hebben hier nou alleen zitten, het mannetje, en dan hopen we ooit nog een keer een vrouwtje erbij te krijgen. Dan kun je ze soms wel redelijk goed samenhouden, maar op een gegeven moment moet je ook alweer apart gaan zetten, vooral als het vrouwtje dan ook weer jongen krijgt. Dus dat is wel belangrijk. Maar voor nu zit hij hier nog lekker alleen en komt hij dan straks alweer hopelijk ooit in de toekomst nog een keer een vrouwtje erbij. Ja. Wat vind jij zo bijzonder aan een luiaard, aan Odin speciaal? Ja, Odin speciaal. Ja, dit is eigenlijk was voor mij ook de eerste keer dat ik met een luiaard werk. Maar ja, bijzonder is natuurlijk van de luiaard dat hij ook gewoon bijna de hele dag wel veel natuurlijk op zijn kop hangt. Maar dat hij ook, ja, hij slaapt dan wel weer recht. Ja, ik heb hem af en toe ook wel eens over de grond zien lopen. Ja, dat ziet er dan toch ook alweer heel apart uit. Maar voornamelijk is hij natuurlijk, ja, hij hangt heel veel op zijn kop natuurlijk. Dat zie je niet heel veel dieren doen. Dus dat is wel het bijzondere van een luiaard, ja. Ja, en met deze temperaturen gedijt een luiaard er goed bij. En hoe is dat bijvoorbeeld voor andere dieren ook? Want het is voor ons heel heet. Ja, dat is zeker waar. Nee, hij doet het eigenlijk hartstikke goed. Maar dat komt omdat ja, ze komen uit Zuid-Amerika. Nou, dus ligt de temperatuur over het algemeen wel ietsjes hoger. Dus hij kan er heel erg goed tegen. Je merkt vooral in het algemeen, zeg maar, alle dieren hier in de dierentuin, dat ze wel vaak toch wel ja, wat vermoeider zijn. Dat ze, of in ieder geval niet heel actief zijn. Dat ze echt wel heel rustig zijn. Soms ook zelfs wel minder eten. Dat ze daar wel minder behoefte aan hebben. Omdat ze toch voor de rest van de dag niet zo heel erg veel doen. Dus veel liggen te luieren vooral, ja. Ja, en hier op de achtergrond, als we een keer goed kijken, net zag ik er voorbij lopen, de miereneter. Ja. De nieuwe huisgenoot van Odin. Ja, ze zitten nog niet bij elkaar. Het plan is om ze morgen bij elkaar te zetten. Maar ja, in principe komen ze elkaar van nature ook tegen. Kunnen ze elkaar tegenkomen. Ze leven allemaal in Zuid-Amerika ook. Ze leven allemaal een beetje in de beboste gebieden, laat ik het zo maar zeggen. En daar kunnen ze elkaar ook tegenkomen. Dus in principe zou het goed moeten gaan. Maar ook voor onze miereneter is het nog even wennen. Want ja, die heeft ook nog nooit een luiaard boven zijn hoofd gehad. Dus ja, het zal eventjes wennen worden. En misschien ook even schrikken zijn van elkaar. Maar we hopen in de toekomst dat ze gewoon lekker samen kunnen leven. Ja.